Ik ben in, even zien, iets van 2001 of 2002 ben ik onder toezicht gesteld door de kinderrechten. Ik heb veel problemen thuis gehad, zo, ook conflicten en ruzies. En toen heb ik ook gezegd dat ik het huis wil. En toen ben ik in verschillende instellingen ben ik gekomen. En dus na een aantal instellingen ben ik hier beland. Ik heb daar 1,5 jaar heb ik daar gewoond. En uiteindelijk, rond 2005, ben ik op mezelf gegaan. En als je er nu aan denkt, aan die tijd, wat is het meest blijven hangen? Het is toch wel de hulp die je mee hebt gekregen, de adviezen voor in de verdere toekomst. Goed om te gaan met budgetteren, met je financiën. Dat het heel belangrijk is om een dagbesteding te hebben, je scholing en je werk. Momenteel werk ik in de thuiszorg. Dat doe ik nu al 6 jaar. En dat vind ik heel erg leuk om te doen. En je hebt ook een bezigheid. Op die leeftijd komt er heel veel op je af. Je zit nog een beetje in de puberteit. En je moet alles leren. En voor gewoon iemand is dat misschien heel makkelijk, omdat je dat vanuit huis ook sneller meekrijgt. Maar als je in zo'n situatie zit, denk je daar niet bij na. In sienie tijd is rond de boetenkant van het huis van jongeren haast niet verloren. En bindoor ik net. Het blauwe jongeren op ziek naar een dak boppen de holle en structuur in het lim. Het is jongeren een plakje aan die het, op een bepaald punt in hun leven echt helemaal nergens meer heen kennen. Ze moeten of hun huurschuld of ze leven echt op straat of ze komen uit detentie en ze gaan niks. Ze moeten alles weer opbouwen. En het doel is werken om een toekomst zelfstandig. Begon met het huis, maar nu helpt de organisatie ik jongeren boetende door. Maar op een gegeven moment ben ik begonnen met een soort voortraject. Dan wisten wat jongeren op de wachtlijst stonden en dan zagen we ze al op. Om al te zien van wat kunnen we voordat er hier een plakje is al dwaan. Om bijvoorbeeld het regelen van een ziekenfonds, van een inkomen, dat soort dingen. Zodat op het moment dat ze hier kwamen te wijnen, het traject vrij snel al op een goed spoor kwam. En daar hebben we nu zelfs 3 aparte mensen voor die dat doen. Die de jongeren al op ziekje werd het misgaat. Het grote voordeel is dat ervoor voorkomen is dat jongeren echt op straat belanden. Of dat ze uiteindelijk misschien een huis als dit net hier is meer nodig hebben. 204 jongeren voelen hier de Aroende het zien hier een tijdelijk plak. En ik nou binnen alle 21 kamers bezet. Dit is de gezamenlijke keuken van fase 1. Hier eten we in het begin met z'n allen. Als je op de begane grond nog woont. Nou ja, dan kook je ook met z'n allen. En eigenlijk er zit eigenlijk gemeenschappelijke ruimte voor iedereen. Een beetje een verzamelplaats. Fase 1, daar kom je in als je hier net komt wonen. Daar leer je eigenlijk weer de basisdingen, koken, voor jezelf zorgen enzovoort. Als dat goed loopt, dan ga je een verdieping omhoog, dan mag je naar fase 2. Dagbesteding houdt in, we hebben hier fietswerkplaats. De ene werkt in een houtwerkplaats of schoonmaak of een beetje in de tuin. En dan kun je een beetje kiezen wat je gaat doen. Toen zag mijn dag gewoon, gewoon een beetje op de straat hangen met jongens, een beetje drugs verkopen. Ja, dat zo zag mijn dag eruit in principe. En ja, na een tijdje word je ouder en dan denk je van, zo ziet je leven niet eruit, weet je wel. Je leven moet er gewoon beter uitzien. Ik gebruik geen drugs meer, ik ben helemaal met de drugs gestopt. Ik heb nu echt een kant gezien wat drugs eigenlijk met je doet. Zoals verkeerde vrienden, bijvoorbeeld geen zin meer in bepaalde dingen. Je ziet het leven uit een andere beeld. 2014 in februari, dan wil ik hier proberen weg te zijn. Dan heb ik hier ook bijna 2 jaar gezeten en dan wil ik hier gewoon een plekje voor mezelf hebben. Dit is mijn kamer. Nou ja. Ik heb weer dus een eigen keuken, dus ik mag weer zelfstandig koken. Ik hoef niet meer beneden mee te eten, dus dat is wel heel fijn. Dus in het begin had ik er wel heel erg moeite mee. Want je denkt, ja, begeleiding 24 uur, wat slaat dat nou op? Maar nu heb ik het wel echt geaccepteerd. Want ze helpen je alleen maar. Als je zelf niet geholpen wilt worden, dan hoef je hier ook niet te komen. Waarom wou jij geholpen worden dan? Ik sloeg door. En mijn ouders die probeerden mij nog wel
normaal te behandelen en lief tegen me te blijven. En gewoon alles te doen wat ze konden, maar dat ging er bij mij niet in. Ik ben een stuk tot rust gekomen en ook een stuk volwassener geworden. Je loopt in het begin echt heel erg tegen jezelf aan, maar op een gegeven moment dan gaat het steeds beter. Ja, waar ik nu het eerst aan denk is weer een eigen appartement natuurlijk. Het liefst met een goede baan en leuk gezin. Ja, eigenlijk huisje, boompje, beestje. Ja. En een heel soort jongeren, daar had toch op een gegeven moment wel wat contact mee. Ik heb zelf een Facebook van mijn werk, dus dan heb ik een heel soort oud jongeren daarop zitten. Dat is wel heel leuk om ze te volgen, en vooral als het verder best. Dan ben ze soms trouwd en hebben ze baan en ze hebben een leuke baan. Dus dat is wel heel mooi om te zien. En sommige jongeren rijden uit beeld, dan wist het net of het gaat weer helemaal mis. Ja, dat gebeurt helaas ook. Ik had dit nooit gedacht en ook nooit voor mogelijk gehouden dat mijn leven er zo uit zou gaan zien. Ja, je durft er eigenlijk denk ik niet aan te denken. Je wilt wel het perfecte plaatje, het goede leven, werken en inkomen en gewoon gelukkig zijn. Op dat moment ben je met veel meer andere dingen bezig. En meer met het verwerken van wat je hebt meegemaakt. En proberen er iets beters van te maken. Maar dat gaat ook met vallen en opstaan. En dat doen wij net wat vaker, denk ik, dan normale jongeren.